Jongen repeteren met Bad Mood. Spannend, want zaterdag hebben we ons eerste echte grote optreden. Dan gaan we 44 nummers spelen. Ik had totaal geen zangtechniek. Dus de vraag, heb ik überhaupt 44 minuten? 44 versjes. Normaal ging ik maar de trein, maar het is zo gezellig om even met de vriendin op te rijden vanzelfs. Ze krijgt het nice gepresenteerd bij Omroep Friesland, bij Friesland Youth. Ik krijg het jaar een hoes gekocht. Dat is spannend. Een mooie ontwikkeling en die maar waar we toe even praten natuurlijk. En aangezien ik gewoon dus repeteren wat bij de band, hadden we er gewoon eigenlijk een ticket voor. Dus dan kan ik gauw in de auto onderwijs naar Mantrum wel. Dat is wel. Het schijnt dat een van de beste gerechten van de stem, dat is hutspot. Oh, lekker jongens. Ik word eigenlijk super snel, want ik ben eigenlijk al wat te let van de band. Vind je dat ik goed jongen kan leren? Ja. Waarom dan? Dat is maar een heel soort passie. Dat jij ik wel. Ik ben wat let, dat is niet heel goed. Maar ja, vaker de drummer heb ik nog wat tijd nodig om op te bouwen. Dus in principe, als ik hier ben dan... Is dat klaar met opbouwen? Nee, lang net. Nou, Nee, maar Ooster ziet iedereen niet meer van Peter wat voor nummers spelen. ja, maar nee, goed, dan leert ieder dat even zichzelf dan, dat is nu en één. Maar doe eens Ramsteins jongen, dus dat was ik wat gespannen denk ik. Ja, Ramstein. Of door gewoon het redden zetten karaoke. We hebben 3 uur aan het spelen, nou, had ik me net verzin. Ja. Maar geen burk Dat komt wel goed. Huh? Dat komt wel goed. Ja? Ja, dan is die show gewoon heel goed jaren. Als die net hoe ze verhaast, want dan besparen ze gewoon de helft van die stem al. Hersenetjes maken die... Nou ja, ik denk ik zet gewoon even wat in elkaar dan. dat zit Je hebt geen smeek met dat? Ja, Dat is goed af. kijk eens het Joker. Why so serious? Ja. Nog een halter hebben, lekker nog. Te voorbij, waar kan ik het oefenen? Nou, mijn stem is op zich nog redelijk van mijn dwan. Ik kan zo jaren hier is een beetje oentast. Maar op zich, van mijn dwan vind ik hem nog wel redelijk. Ik ga vooral in het begin van het repeteren, ga ik gewoon even wat rustiger rondzongen. Ik denk van, ik moet er een beetje in komen, even rustig rond. En dat heeft me wat nooit ook goed bevallen. Het wordt al wat relaxter. Dus ik speel minder gedreven dat troxisme links jongen. Dus dat scheelde wel. Ja. Maar is dat dan beter? Want ik zeg gedreven, juist dan zit er meer power in. Nou ja, soms dan is dat even nodig en soms moet je dus juist even wat relaxter wezen. Ik hoop dat het sneu niks gaat door. Ja? Ja, dan hoop ik dat het genoeg volume heeft, want dat is van die een beetje fut natuurlijk. Maar... Uiteindelijk wat mij natuurlijk gewoon even een compressor erop gooien. Zodat ik net als een maloot hoe te zien. Wat ik ervaar is dat in scooters wie voor mij die stem aardig van strong. Nou is zo'n nummer en nu hebben we 40 nummers zong en nu is het vol beter volhouden. Dat is heel makkelijk om die verleid te letten om wat bij per stream natuurlijk al dienen van dan let je leiden toch het publiek weer zo. Dan ga je ergens iets mooi en in je enthousiasme maar dan gaat het muzikaal er helemaal en dan verraast hij en dan je slaat spelen en dus dat is heel moeilijk om de balans tussen plezier en een beetje net te spelen omdat ja muziek van mezelf altijd een beetje dat ik maak me soms ook wel een beetje afsluiten van wat er al gebeurt, maar bijvoorbeeld met die toetsenpartij spelen, ja, dan moet ik me net voor al leiden, dus dan gaat het mis. Het Emiel net een tip. Misschien had Emiel van Honor komen een tip. Vind ik een goeie. Hoe doet hij het al? Ja, dan, Wat is het? hoe dat Emiel dat dan? Maar nog steeds, ik vind nog wat. Je 44 nummers spelen, rocknummers zeg hè. Dat vind ik echt ongelooflijk. Zou je nog tips hadden voor? Stel voor de just dit filmpje nou, denk je van, dat was het wel jong. Dat was het wel voor zaterdag. Als je goed jongen was, doch dit. Dit me alsjeblieft weten, want ik ben het vaak serieus, vaak ouwe hoer ik maar een beetje om. Maar ik ben ook wel echt serieus dat ik zeg van, ik vind het echt wel spannend. Dan komt er de krul denk ik. Maar is hij mooi hè?